De oertocht volgen we de veertjensten van het Ameloon en Schiermonnikoog. Het is woensdag 13 september. Voor het water wordt er code oranje jong vanwege een storm. Er is er een verheging van haast een meter wetter, wat er over een paar uren de veerdam van Schiermonnikoog onder wetter komt. Er moet dus wat gebeuren. De steiger van Schiermonnikoog is vrij leeg. Bij 1,90 meter tot het fietspad al onder wetter. En bij 2 meter plus NAP, dan is echt wetter en kloer de hele steiger in. Hè? En dan kun je net meer laden verlossen van de mensen. Dus dan wetter zakken op de duur wel. Hè? Dus wij kunnen in principe de dienstregeling wat aanpassen, zodat het toch veilig is voor de mensen om dan hoe de steiger te gaan. Het varen op zich is wel prima, alleen het on- en aanmeren. Dat wordt vaak al wat kritieker steeds, maar dat een de winst tot. Van de morgen betiet hebben we een overleg met de directie van mijn voorstel is om die jouw fjouwen afvaart wat letter te maken steeds maar. En dat die jouw 4 van Schiermonnikoog wat letter. Dan kunnen we dan maar qua wetterstand kunnen we sowieso wel de meeste laden lossen. En dit squallerreisje is net bang voor een stormke. Wij dachten, we gaan ervoor. U zag de weersverwachting en dacht, we doen het gewoon. Wij dachten, dit is een uitdaging, we gaan het doen. Helemaal vanuit de Blesjes zijn we hier naartoe gekomen. Okay. En dan gaan we naar Schiermonnikoog. En wat is het plan? Wat is op uitwaaien? Voornamelijk heel veel uitwaaien. En hoe lang blijft u dan? Tot en met vrijdag. Deze groep hier fietsen hier op de veerdam. Maar die wordt nou evacueerd omdat de boel mogelijk onder wetter komt. Maar ze hebben net gebeld van de fietsenverhuur dat we geen fietsen bij de boot kunnen krijgen, maar dat we even naar de fietsenwinkel moeten, omdat het te hard waait. Dit is de dag van Schiermonnikoog. En dan zien we met heeg wetter, dan wordt er nog een wetterstand verwacht van 1,94. Maar het wetter komt nou vrij snel omheen, want ja, dat kan nog iets meer worden, maar kan ook iets minder worden. Ja, we hebben van de morgen de dienstregeling aanpast, dus onze stakeholders, uw klanten, maar natuurlijk wel weten dat er een aangepaste dienstregeling is. Nou, dat hebben we van de morgen verspreid via een e-mail, zodat iedereen hopelijk goed op echt is van de situatie, zeg maar. Ja. Die gaan even lekker uitwaaien, heb ik gehoord. Ja. Nou ja, aan de wind zal het niet liggen, hè? Nee! En vinden jullie het ook een beetje spannend met zoveel harde wind? Jawel. Beetje. En waar hebben jullie het meeste zin in? Watlopen. Tijdens het aankomen mooi geprobeerd om eigenlijk met de achterkant van het schip in de wind voorzichtig naar de paal toe te varen. Ja. Dus als je de wind nu dwars op het schip krijgt, ja, dan heb je zeg maar 60 meter lang en 13 meter hoog waar wind op staat. Ja. Dus dan ben je verkocht. Dus ik heb geprobeerd om mooi met de achterkant van het schip in de wind te houden. En die dwangpaal hier te naderen. Nou, als je die dan net mooi voorzichtig geraakt hebt, dan laat ik hem achteruit naar de Altenbrug gaan. Mooi even spelen tussen stroming en wind. Ja. Maar dit is ook de uitdaging, hè? Zo blijft het spelletje ook leuk. Alle reizigers zitten in bussen en worden afvierd en de pier wordt afsletten. De politie gaat direct van terug. Nou ben we de enige hier op de pier nog.
Ja, wij met z'n tweeën zijn de enige. Ja. Je bent altijd de laatste hier? Ja, als de boot vertrekt, dan zijn wij, sluiten we hier de boel een beetje af. En kijken of alles weer een beetje netjes is. Wc's even controleren. En dan gaan we ook naar het dorp. Het wetter komt nog volle heger als dat het nou zit. Ja, er komt nou een hele post water. Het is om 4:30 hoog. En door die westenwind heb je heel veel spray over de steiger heen. Het gebeurt wel vaker, maar het is wel extreem hoor. 1 november 2006, toen was die hele erge storm er. Toen was het ook ongeveer zoals dit, maar dat was 's nachts. Dus daar hadden we hier er verder geen last van. Maar dit is overdag wel de ergste die ik tot nu toe meegemaakt heb. Ja. De komende 3 uur bleef ik op de steiger om te zien of er onder rint of net. Als er wat is, je kan altijd bellen, dat zien we wel. Moeten we even wat bedenken. Maar ja, de boel wordt straks afgesloten, dus dat doet de gemeente. En dan ben je hier even alleen. Nog even checken of er net iemand op de wc zit nog. En dan gaat Jelke direct van terug. Na 3 uur storm ben ik blij te Rottenbed te zien. Het wetter is nog net leeg genoeg. De auto's op het schip bleven even om boord. En de reizigers naar Lauwerzee wachten nog op het dik. Jelke komt als eerste over de dam om het verkeer van het schip uit te leiden. Collega Ronnie Porter zit aan de andere kant en mat ik mij. Jen, voorzichtig hè? Ja nou. De oertocht wordt inzet naar Lauwerzee. Het wetter is net oer de 2 meter NAP kan. En de kapitein staan erop bekend op het eiland dat ze varen met elk type waasambitie. Na een weekend moet de oert voor een spoedreparatie naar de werf.
Nou, we hadden problemen met de voortstuwing van de Zuidwalshuttle. Dat er een olieramp op het water oefenen en binnen bij een groot asfalttransport op Holwert.